This is a production tracks.com audio preview. Wat ik bijzonder vind is dat ik als ik reis, dan klinkt het eigenlijk altijd hetzelfde. En dan begint het met het vliegengordijn uit mijn jeugd, met de lange plastic slierten, met al die kleuren, maar dan met hele andere kleuren, veel intenser, veel, ik kan niet uitleggen, driedimensionaal, ik weet het niet, buitenaards, geef het een naam, hele mooie kleuren en dan hubbel ik graag doorheen. En dan begint de reis. En ik kan mooi beginnen, ik kan ook zwaar beginnen. Het meest bijzondere vind ik misschien wel het enorme inzicht dat alles met alles verbonden is. Ik ben jij, jij bent ik, mij, ook een blad aan de boom. En dat we niet, we wandelen niet op de aarde met ons eigen egootjes. We zijn de aarde. Zoals de bacteriën over mijn huid daar wonen en allemaal mijn eigen leventje hebben en gezinnen hebben en moeilijkheden hebben en daar leven als onderdeel van mijn huid. En ik zie vanavond liefdeloze onverschilligheid gewoon van me af dus niet afvraag. Ja. Of dat moet. En tegelijk geeft dat me ook wel iets heel erg hoopvols in die zin dat moeder aarde zich dan redt. Ook al zitten wij er als bacteriën over en sommige veroorzaken een steenpuis en andere veroorzaken een nare plek. Moeder aarde herstelt zich weer. Net zoals dat je lichaam zich weer herstelt. Misschien in een nieuwe vorm, maar het herstelt. Eigenlijk na elke reis ben je op een bepaalde manier heel erg vervuld, heel gevuld met liefde, met inzichten, met nieuwsgierigheid, met sprankeling. En tegelijkertijd is het 20 kilo uit je nek. En je begrijpt niet altijd wat er is gebeurd. Maar daarna zit ik in ieder geval heel vaak in een soort van euforie. Ik wil dan ook graag vertellen over wat er allemaal is gebeurd aan bijzonders. Sommige mensen stellen anders die het doen. En zichzelf. Voor mij is het vaak van, oh, blij. Ik kan de hele wereld halen. Wat heel bestendig is dat eenheidsbewustzijn. Dat we alles, nog niet alles met alles verbonden. En one love. Ja. Goeie ding. Ja. Wat je ook kan verzinnen, het enige wat telt is liefde. Liefde voor het leven, liefde voor jezelf, liefde voor alle mensen, liefde voor een kind, liefde voor één man, liefde voor iedereen. Liefde voor het leven. Ja. Dan wordt het leven een heel stuk leuker.